vraag ik nu namens de seniorenafdeling van D66 te spreken, mevrouw Riet Loos-Dijverman. Ik wil als vertegenwoordiger van de senioren van D66 mijn herinnering aanhalen geven. Dat alles wat hij is gebleven is een slechte herinnering aan een veelbelovende leven waar geen mens ooit binnendringt. Als ik eenzaam zit te dromen over veel vrienden van weleer, over dieren, dingen, bomen, vind ik het zo moeilijk hier. Maar dank u voor het vele dat ik steeds van u ontvang om aan anderen uit te delen. Dus zoet is de herinnering die geen mens meer kan stelen. Daarom ben ik blij dat ik zing. Dus het is als mijn afscheid van Ale. Dank u wel, Riet Loos-Dijverman.